kan niet. Hij is dood. Ach, lieve jongen. Ga naar hem toe. Pak zijn hand. Dit is niet echt. Wat heb je te verliezen? Ik trek dit niet. Loop niet weg. We moeten praten. Ik moet helemaal niks. Jij bent hartstikke dood. Ik heb je begraven zien worden. Nou, daar was je volgens mij iets te dronken voor. Omdat jij zomaar ineens weg was. Terwijl wij twee tellen daarvoor nog toekomstplannen aan het maken waren. Kom. Oké. Maar alleen om te bewijzen dat jij niet echt bent. Lucas! Zie jij wel? Hier ben ik! Wat was er nou, poffertje? We hebben een afspraak met Madame Macaber. Wat staan jullie daar nou? Het volk wacht op de bekendmaking van jullie verloving. Ik ben Fiero niet. Niet? Lijkt er anders verdacht veel op, jongeman. Dezelfde sterke trekken. Dezelfde bouw. Fiero is onvindbaar. Maar hij heeft zijn beste tijd gehad. Nu ben jij mijn Fiero. Oh, dat is een goed idee. Maar we hebben niet veel tijd, want het volk heeft een zoethoudertje nodig. Oh, dan krijg je mij, leuk. Nee, ik val op jongens. Oh, dat is niet erg. Eén dag met mij en je vergeet alles. Hier, zing. Dans door de dag? Ja, je moet je wel eens bewijzen natuurlijk. Ik kan dit niet. Ik ben heel aardig. Heel charmant. En dan vraag ik één klein mini dingetje. Oké. Ga je mee naar de Osdorp Disco? Er wordt al op ons gewacht. Dans een gat in de nacht. Stop! Met een lekkere meid. Dat is mijn nummer. Oh, Fiero, eindelijk. Wat moet dat? Nou, ik moest dit zingen. Maar... Hij heeft best een goede stem. Probeer je mijn meisje te pikken? Nee. Twee mannen die me willen. Oh, romantisch. Ik wil jou helemaal niet. Wacht, ik begrijp het niet verkeerd. Wat, je speelt met haar? Weet je hoe gevoelig ze is? Jongens, we hebben hier allemaal geen tijd voor. Het volk wacht. Duel. De winnaar krijgt haar. Er wordt hier niet gevochten. Het spijt me dat u hier getuige van moest zijn. Wat hij je probeerde uit te leggen, is dat hij geen interesse heeft in Glinda. Omdat hij al een grote liefde heeft. Mij. Ik zou graag even wat tijd met hem samen willen doorbrengen. Natuurlijk. Wij hebben ook nog genoeg te doen, hè? Wij hadden het anders best leuk kunnen hebben samen.